slechter. Dat stelt een alliantie van 5 belangenbehartigers voor mensen met een fysieke, psychische of geestelijke beperking. Volgens de alliantie is het voor hen juist moeilijker geworden om volwaardig mee te doen in de maatschappij. Mensen met een beperking hebben op een aantal gebieden echt een achteruitgang meegemaakt. En als vooral in de toegang tot ondersteuning, de toegang tot onderwijs, arbeid en werkloosheid, het inkomen is achteruit gegaan. En de mogelijkheid om zelfstandig of ondersteund te wonen is ook een stuk slechter geworden. 3 jaar geleden verbond Nederland zich aan het VN-verdrag Handicap. Dat moet de rechten van mensen met een beperking zoveel mogelijk waarborgen. De krachtige orkaan raast over het noorden van de Filipijnen. Daarbij is er zeker 1 dode zijn gevallen en ook is er veel materiële schade. Huizen raakten beschadigd, het was een vliegveld. Een aantal dorpen aan de kust staat onder water. Meer dan 200.000 mensen zijn uit voorzorg naar hoger gelegen gebied